Het is een gevoel eigenlijk, wat je hebt over iets wat eigenlijk helemaal niet bestaat, tijdloosheid. Niets is tijdloos, volgens mij. Volgens mij is het altijd juist tijdgebonden. Maar doordat het blijft bestaan, heb je de neiging om het zo te ervaren als tijdloos. Zodra je hier het terrein oprijdt, dan merk je wel dat je op een locatie bent wat gewoon zijn plek in de geschiedenis al kent of heeft veroverd, zeg maar. Het is gewoon iets van zichzelf. Ik merkte heel gauw dat toen we naar binnen stapten en we waren alles aan het opzetten, dat iedereen met een bepaald soort van lichtvoetigheid aan het werk ging. Ik weet niet waar dat door kwam, maar er was een bepaalde huiselijkheid en een bepaalde warmte die ik niet zo vaak heb ervaren in een studio. Als je in een studio gaat, dan is het vaak andersom. Dan is het vaak juist een soort van, je voelt een soort van druk. Het verschil tussen zo'n plek als dit of een studio is dat een studio eigenlijk veel meer een werkomgeving is. Het is erop gebouwd om te produceren en niet zozeer om in te ontspannen, want elk uurtje is duur. Maar als je hier zit, dan is dat gedeelte niet van belang. Er hangt hier een bepaalde sfeer en een bepaalde rust die ook zijn weergave heeft gehad in het opnameproces. Het leukste aan het opnameproces hier vond ik dat ik op een plek terecht ben gekomen waar ik normaal gesproken niet zo gauw heen zou zijn gegaan. En dat ik op een bepaalde manier ook nu een heel erg sterke verbinding voel met die plek doordat ik hier mijn muziek heb opgenomen. Door dat hier te doen heb ik nu voor altijd een soort van liefde voor die plek. Nou, ik vind het zinvol dat dit soort plekken er zijn, omdat je dan makkelijker en tastbaarder een stap terug in de tijd kunt doen. Dat je kunt aanschouwen hoe mensen hebben geleefd een paar honderd jaar geleden. Ja, ik denk dat er gewoon een soort van ziel in het huis en in het hele landgoed huist. Ja, ik kan het denk ik niet omschrijven. Het is echt gewoon iets wat die plek met je doet. Als ik van het terrein af ben, dan is het zo, dan kom je weer in de bedrijvigheid.
dan kom je weer in het leven. Alles wat hier dus gebeurt, dat is het bewaren van vroeger. Je bent je niet altijd even bewust van de plek waar je in zit. Je bent je wel bewust van het feit dat de Blokhuispoort een hele bijzondere plek is. Er zijn ook een hele hoop mensen hier overleden. Zijn overleden door eenzaamheid. Ik ben echt nooit bij stilgestaan dat die gewoon mensen echt helemaal kapot zijn gemaakt eigenlijk.
Als kind heb ik me alleen, kan ik me herinneren dat de Marwij de gevangenis was. En dit was een soort grijs gebied. Het was een mooi oud gebouw van buiten en er zaten mensen opgesloten. Maar daar heb ik nooit heel erg bij stilgestaan als klein kind. Maar op een gegeven moment was het klaar en toen stond het leeg en toen moest er iets mee gebeuren. We moesten een nummer schrijven voor het project en we zijn gewoon gaan maken. En niet echt met voorbedachte raden bezig geweest van we gaan die kant op of zo. Het is meer ontstaan. Je hebt echt in elke ruimte weer andere klanken en die kan je allemaal in je opname gebruiken, dus dat is heel gaaf. We hebben voor elk instrument wel op andere plekken microfoons neergezet. Dus we hebben hier in deze hal opgenomen, we hebben in cellen opgenomen, buiten opgenomen. We hebben met deuren en met klepjes van de cellen hebben we een beat gemaakt en gesampled achter onze opname. En dat is wel heel gaaf, want dat geeft een heel industrieel geluid. Ja, ik vind de Blokhuis Poort een mooie plek, een interessante plek. Maar ik heb het tot nu eigenlijk vooral als een culturele plek ervaren. Omdat dat ook de manier is waarop ik er tot nu toe gebruik van maak. En ik heb dus tot voorheen eigenlijk nooit over deze plek nagedacht als een plek met een vrij lugubere geschiedenis. Was tot voor kort echt een gevangenis. En als je dat even in je achterhoofd neemt en dan op een zomerdag hier door de Blokhuispoort wandelt en ziet wat er allemaal gebeurt, ja, dan komt zo'n verhaal natuurlijk wel even extra over. En vooral als je kijkt naar alle activiteiten die er dan zijn op een plek die eigenlijk tot voor kort, nou ja, ik wil niet zeggen de dood, maar het is voor heel veel mensen is het een eindstation geweest. Een aantal Nederlandse hoogbekleders die zijn toen naar Amerika gegaan om te kijken naar het gevangenissysteem, hoe dat daar was. En toen kwamen ze met een nieuw idee naar Nederland. Van, we moeten ze eerst maar eens een aantal jaren isoleren. Buiten de maatschappij zetten. Afbreken. Oftewel hun identiteit afpakken. Als die gevangenen uit de cel kwamen, moesten ze de beruchte celkap op hebben. En de celkap was het bedoeld voor dat ze dus niet werden herkend. 2 dagen geleden ging ik zelf even een cel in en deed iemand die deur dicht voor de grap, maar ik voelde het dan wel, dat stukje benauwdheid of zo. And who knows what you'll be in darkness, reach for something brighter, lighter, like a tiny sparkle in your head to light. And who
Ik zie het klooster altijd als een soort wereld op zich. Het is natuurlijk geen klooster meer, de zusters zijn weg, maar het is qua gebouw, qua architectuur, is het nog eigenlijk een klooster. En het is denk ik nu nog zo, als we eruit zouden gaan, dan zou er zo een nieuw klooster in kunnen. Ik denk dat de hele band voor ogen had dat wij een plek in een bepaald daglicht moesten gaan stellen. Terwijl nu misschien blijkt dat het andersom is, dat een plek ons in een bepaald daglicht stelt. Mijn beeld van een klooster van tevoren was altijd iets heel donkers. En misschien wel ook wel iets sombers over zich hebben. Ik denk dat ze dat ook wel in onze muziek terug hebben laten komen. Maar ik heb wel gezien dat het voor de nonnen uiteindelijk juist als iets heel bevrijdends was. Dat een klooster dus ook een stuk minder donker kan zijn dan als ik van tevoren had gedacht. Ja, ik denk dat we voor het onderwerp van dit nummer, voor echt de kern, hebben we toch gewacht tot we hier echt waren. En eigenlijk gekeken naar wat ons nou pakte van de verhalen die zich hier allemaal hebben afgespeeld. En het verhaal van de zuster die zo'n toewijding had dat ze zichzelf heeft opgesloten eigenlijk. In protest tegen het verwijderen van tralies. Is iets wat in deze tijd niet alleen heel bijzonder is, maar tegelijkertijd voor ons ook wel inspirerend. In 1968 was het Tweede Vaticaanse Concilie in Rome en gaf de paus toestemming aan de kloosters om de tralies te verwijderen. Zuster Martina was één van de zusters die hier gewoond heeft. Het was een Friese zuster uit Bolsward, intellectuele vrouw die vloeiend Frans sprak, Russisch studeerde en iconen schilderde hier in dit klooster. En zij was een van de zusters die er zeer op tegen was dat de tralies hier uit het klooster weg zouden gaan. Zij zei dus, dan raken wij onze vrijheid kwijt. Je stelt jezelf een beetje kwetsbaar op, dat hebben we ook wel gedaan, om hier met een nummer naartoe te gaan die redelijk nog open voor discussie was, van hoe pakken we dit aan, hoe gaan we dit doen. Maar ik denk dat dat juist wel een beetje het avontuur heeft bevorderd. Dat verhaal waar we over schrijven, of het verhaal waar de tekst op gebaseerd is, dat vond ik gewoon mooi om te vertolken als het ware. Ik heb het dan wel enigszins gewoon naar mijn eigen hand gezet. Ik bedoel, ik weet niet wat haar exacte gedachtegangen waren over alles.
zusters hier hebben tenslotte haar een kluis op de zolder gegeven, zodat ze toch haar eigen plek had. En daar heeft ze gewoond van 69 tot 83. Bewegen door het landschap dat je zag toen je voor het eerst je ogen opende.